gaan zitten. Geweldig. Ik heb natuurlijk weer precies de goede schoenen aangedaan. Ja. Voor dit weer. Wie cool is dat dan? Goedemorgen. Nou, dit is toch wel... Ja, dit is wintersport in Nederland, hè? Dit is toch wel ultiem genieten? Ja, ja. Ik zag dat gisteren bij een tijdmaatje van me uit Limburg. Ik kom uit het midden van het land. Ja? Ik zeg, mag ik de locaties? Hij zegt, maar niet doorvertellen. Dus ik ben hier, 's ochtends vroeg om 5 uur ben ik hierheen gereden. Ja, geweldig. Want er staat alleen in de ochtend een beetje wind. Ja, de wind zou gaan liggen vandaag. Ja, ja, maar je ziet het. Ja. Is dit de eerste keer dat je dit doet in de sneeuw? Nee, dat niet. Ik ga ook wel naar Noorwegen en ik heb ook een huis in Zweden. En dan is dit veel normaler, want dan ga je op de bevroren meren. Kan je dus eindeloos kiten. Ja. Cameraman gaat ook bijna... Wacht, ik zal je ja. eerst even een handje geven. Je hebt het nog nooit gezien dan? Nee, nou in de sneeuw niet en dan Nee. zeker niet in Limburg. Nou, wij komen hier al jaren. Vroeger kwamen wij op het plateau van Margraat, daar ben ik ook wel geweest. Ja. En in de Ardennen. Ja? Ja, je komt in Frankrijk. Vorige week was ik nog op de Col de la Tourette, dat is in Frankrijk. Maar ik doe dus kitesurfen, parapenten en dan is dit de ideale combinatie. Te gek man. Ja. Ja, jij kent het programma natuurlijk niet. Nee. Nou, want we waren hier ooit al eens bij de modelvliegclub. Ja. Wij rijden altijd kriskras door de provincie. Ja. Op zoek naar toevallige ontmoetingen. Dat doen Ja. we al 10 jaar. Ja. En we zaten net bij een van de collega's koffie te drinken. En toen zei onze cameraman Missy, zei van, ik zag net ergens een vlieger. Ja. Ik zeg, wie gaat er nou met dit weer vliegeren? Ja. En toen reden we net weg. En toen... Hoi. Ja, ik heb natuurlijk ook een Instagram. En, dus dit is het programma waar dit misschien te zien gaat zijn. Nou, dit gaat zeker zichtbaar worden. Ja, super, bij L1. Super. Ja. Wat leuk. Ja. Dus jij filmt ons terwijl we jou aan het filmen zijn? Ja. Zijn we nu live? Nee. Oh. Dat nog niet. Hey, maar is dit ook een beetje jouw werk? Nee. Als je zegt van ik doe parapanten. Ja, ik ben wel kitesurfen. gesponsord door dit kitemerk. Oké, wat we niet mogen noemen. Promotie doe ik daarvoor. En je kan bij mij de spullen testen, zeg maar. Okay. En einde van de maand ga ik weer voor 2,5 maand naar mijn huis in Zweden. En dan tegen de Noorse grens aan. En dan Maar je gaat me toch niet vertellen dat het bedrijf waarvoor jij dingen test en zo, dat die voor jou een huis in Zweden hebben? Nee. Ik doe restauratie monumentale panden. Dus dat is mijn werk. En sinds vorig jaar, ik heb dat wel gedaan zelfstandig. Ja? Maar sinds 12 jaar werk ik voor een werkgever. Die mag je waarschijnlijk ook niet noemen. Waarschijnlijk niet. Ja, dus daar werk ik 8, 9 maanden voor in het jaar. Nou, 4 maanden ben ik sowieso in Zweden. Zeg maar. Oh man, wat gaaf. Wat een leuk leven moet jij hebben. Ja, je moet zelf de slingers ophangen, hè? Ja, dus, leven is een feest, maar je moet zelf de slingers ophangen. Ja. Maar hoe ben jij mag ik vragen hoe oud je bent? Ik word 50. Je wordt 50. Ja. Hoe je in dat wereldje gerold bent van historische gebouwen restaureren. Ja, dat mag. Ja, dat is vanuit het voegwereldje. En dan ben ik snijvoegjes gaan maken. En, wat zijn snijvoegjes? Snijvoegjes zijn die wat in die monumentale panden zitten. Die komen er net iets uit en die worden aan de zijkant weggesneden. Oké. En dan werkte ik voor mezelf en nu ben ik overgenomen samen met mijn compagnon voor een bedrijf die de markt helemaal een beetje bezit, zeg maar. Heeft die overname jou dat huis in Zweden opgeleverd? Nee, dat niet. Nee, dat is een ander verhaal. Dus, is het een leuk verhaal? Nou, hoe je aan een huis in Zweden bent gekomen? Ja, dat is wel een leuk verhaal, maar dat ga ik nu niet toelichten. Oké. Ja. En waar komt die liefde van jou voor al dit soort
avontuurlijke sporten? Ja, ik ben wel een adrenaline junk, zeg maar. Dus er moet voor mij wel een beetje actie in zitten. Oké, maar je bent geen jackass of zo? Nou, nee. Nee, ik moet het wel, is wel ik altijd moet wel verantwoord. Ja, ik moet wel verantwoord, net zoals met parapenten. Er zijn een aantal regeltjes. Je kan het opzoeken, maar dat is net zoals met autorijden. Je kan driften door de bocht, maar je kan ook gewoon... en net iets harder natuurlijk, maar je hoeft niet altijd het gaatje op te zoeken. Nee. Oké. Dus, zijn er nog dingen die jij dan als adrenaline junkie per se nog eens een keer wil uitproberen? Nou, ik ga in eerste week april, dan hebben we Extreme Sport Gathering in Noord-Zweden is dat. Ja? En dat zijn dus allemaal kiters en parapenters, maar er zijn ook een bepaald, die gaan uit een helikopter springen en ook met zo'n pak. Oh, weet je wel. Dus zo'n wingsuit. Dus, ik zou je zeggen, dat wilde ik namelijk net vragen. Ja, dat lijkt me wel een keer heel vet. Maar laten we eerst eens gewoon met parachute springen en dat soort dingen. En ik heb parapent langs de duinen met de opwaartse wind, maar ik heb het nog nooit vanaf een berg. Dus dat wordt allemaal stapje voor stapje. Zo'n wingsuit, hè, dan denk ik bij mezelf als ik dat zie, voor de mensen die het niet weten, dat is als je eekhoorns van de ene boom naar de andere ziet, dan zie je dat die plooien hebben. En dan worden het een soort van vliegertjes. Ja. Maar dan denk ik bij mezelf van, hoe train je dat? Ja, voordat je echt van zo'n berg af... Dat ga ik vragen aan die mensen. Oké. Maar als je het niet erg vindt, dan ga ik nog even de wind opmaken, want straks is de wind echt op. En dan heb Hoe ver zijn we, Mitch? 640. 640. Ga je er wat mee? Of ja, niet? nou, bij ons duurt een uitzending altijd 11 minuten. Oh, ja. Dus ik zou je eigenlijk nog 4 minuutjes aan de praat moeten houden. Want wij nemen altijd 11 minuten op en dan knippen we niet meer, omdat we graag integere tv willen maken. Ja, het is zoals het is. Ja. Trouwens, enorm. Kent ze iets met die reflectie in zijn bril doen? Heb ik al gedaan. Zie je echt het is echt een wide angle. Dit is de heldere, want als de zon schijnt dan pak ik een donkere glas. Want deze die kun je er gewoon uitpakken, zie je? Dat is magnetisch. Die kun je gewoon eruit pakken. Dat zijn magneetlenzen. Ja, ik moet ondertussen ook die vlieger in bedwang houden. Hè? Zie? Nog even. Ja. Nog even en dan ben je van ons af. Maar het is wel leuk dat jullie zo langs komen rijden. En ook gedurfd, want dat zijn niet de paden. Want dat zei die kitemaat van me. Die zei van, heb je wel sneeuwkettingen of goede banden? Ja. Nou heb ik een 4x4 Cherokee, dus die ploegt er wel doorheen. Maar niet elke auto die... Ja, ik zag wel winterbanden. Volgens mij wel. Ja. Daar hadden we het net nog over. Hebben wij inmiddels al winterbanden. Maar ik zag hem inderdaad staan. Ik dacht, maar het past ook wel bij jou, een Cherokee. Ja. En die gaat ook mee naar Zweden als je naar Zweden gaat? Tuurlijk, ja. En is dat dan in Zweden echt, want dit is voor ons enorm winter. Maar daar kom je omstandigheden die tegen die... Min 15 is het nu bij ons in Zweden. En vorig jaar hebben we min 30 gehad. Een vriend van mij die woont noordelijker tegen de Finse grens aan. En die had vorige week ook min 30, min 25. Maar dat is een droge kou. Dit kan kouder aanvoelen dan min 15 droge kou met een zonnetje bijvoorbeeld. En die maanden ga je wel in, lekker veel zon en een beetje wind, want je hoeft niet heel veel wind te hebben. Want dit is een 12 vierkante meter, maar ik heb ook een 18 vierkante meter voor iets minder wind, zeg maar. Oké. Dus, en als het hard waait, dan pak je een 6 metertje of zo. Dan kan je bijna je jas opentrekken en dan ga je al. Ja. En dan lijkt dit een grote vlakte, maar heb je dan in Zweden heb je iets meer ruimte? Dan heb je wel, de provincie Jämtland, waar we het huis hebben, die heeft 500 meren. En ik woon aan een meer, dus ik kan 's ochtends 43 kilometer afleggen en dan ben ik weer terug. Dan kruis ik hem helemaal op en dan kan ik heel hard met de wind mee terug, zeg maar. Maar dat kan ik ongetwijfeld op jouw Insta allemaal zien. Ja hoor, ja zeker. Dan ga ik zeker checken. Ja. Maar dan stel ik me voor, als jij in Zweden zit aan een meer... met haardvuur, sauna. Geen sauna nog nee? en geen haardvuur. Nee, want we hebben het sinds vorig jaar pas.
Maar de haard die komt er in 5 februari, wordt er eentje ingebouwd. Dus dat is wel lekker, ja. En een sauna die ga ik zelf wel een keer bouwen. Dat is niet zo moeilijk. Ja, want je bent een bouwer. Ja, je komt uit de bouwwereld. Ja, dat is niet zo heel speciaal, nee. Wat is tot slot, wat is het coolste project dat je voor je werk gedaan hebt? Ja, ik heb eigenlijk, we lopen op zoveel mooie projecten. De Dom van Utrecht, de Beurs van Berlage, Diamantslijperij in Amsterdam, Basiliek van Haarlem. Echt hele mooie gebouwen. Het Vredespaleis in Den Haag. We zijn nu bezig met het Binnenhof ook, maar daar ben ik zelf nog niet geweest. Ja. Want we hebben ze iemand nodig die ook het hele jaar daar loopt. Dat is met een iPadje, alles genummerd en dat soort dingen. En ja, ik ben meer de vrije hand, de kunstenaar. Zeg maar. Als je een Limburger was, dan zou ik vragen van mogen we een keer mee? Als je... Ja, dat.